Dames en heren, bij ons in de studio, de gast Gers Pardoel! Hey. Dag Gers Pardoel, welkom. Ja, dankjewel. Ben je blij dat je hier bent? Ik ben heel blij dat ik hier ben. Ja, wij ook. Ja. Hoe gaat het met jou? Het gaat heel goed op dit moment. Ik ben iedere dag aan het lachen, ik ben iedere dag vrolijk, dus beter kan het niet, denk ik. Dat merken we wel, want jij duikt overal op en je bent plots zo. Je bent plots uit het niks, als het ware. Voor ons lijkt het zo gekomen. Ja. Hoe is het gegaan voor jou? Het was natuurlijk 2 jaar geleden al, met Broodje Bak Pauw. Oh, wacht, ik heb een stukje... Ja, voor de mensen die dat niet kennen. Van hem, hè? Van hem. Ja, samen met de opposites natuurlijk. Ja, toen waren we hier ook. En toen ben ik maar even een soloplaat gaan maken. Of even, daar heb ik best wel hard voor gewerkt. En ineens komt hij dan naar boven. Ja, ik neem je mee. Iedereen, want dat is toch de eerste single van je soloplaat? Dat is de eerste single van Deze Wereld is van jou, zo heet mijn album. Ja. En dit is de eerste single in België. En de eerste single in Nederland was Morgen ben ik rijk. Ah ja, oké. En ben je... Nee, laat maar. Ik ben niet meer broke. Niet meer broke? Niet meer broke, nee. Zeg, even belangrijk voor de luisteraars die jou niet kunnen zien. Anke, vertel eens wat Jaan heeft. Het is een lekker dier, dat ga ik meteen zeggen. Echt waar. Ik had je al gegoogeld, maar nu ik je zo zie, denk ik wel... Maar ga nog eens even... Dadelijk ga ik nog blozen. Ja. Wacht, wat heeft hij aan? Hij heeft een toffe jeans aan. En dan gewoon van die leuke blauwe skateslofjes met gele veters en een grijze t-shirt met een manneke op en dan een jeansjas met zo pels aan de kraag. Maar we hebben een Facebook, we hebben al een paar foto's genomen en die hebben we op Twitter gezet en Facebook. Maar het is mooi, het ziet er goed uit. Dankjewel. Okay. Ze zegt het hoor als het niet zo is, dus mag geen zorgen. Ik ben altijd eerlijk. Heel eerlijk. Zeg, is het leuker alleen of is het, want omdat je zegt dat je solo begonnen bent en zo? Nou, leuker. Niet per se leuker. Nee, hoeft niet. Het is wel leuk, maar met z'n allen is het ook heel leuk. Dus je kan het niet echt vergelijken. Ja, oké. Ja, nu ben ik hier dan alleen. En normaal zou je hier met z'n allen zijn. Dan zou je met z'n allen een beetje... grappen kunnen maken ondertussen. Maar nu moppen we toch ook? Ja, nee, lollen gewoon met z'n drieën. Vertel maar iets. Fijn. Maar zeg maar, jij leert nu België wel kennen, denk ik. Zo ik wist niet dat België ook een provincie Limburg had of zo. Hey, Limburg weer wat geleerd. Oh jong, dat is een heel verhaal. Daar zouden we uren kunnen over vertellen. En laatst heb ik een heel gesprek gehad over het Franse gedeelte en het Vlaamse gedeelte, het Nederlandse gedeelte. En dat is best wel interessant. Maar weet je dat ook? Wij hebben ook Brabant, hè? Nee. Ja, echt. Vlaams-Brabant en Waals-Brabant. Dat zijn ook 2 provincies. De helft van ons is gekopieerd van jullie eigenlijk, als het goed begrijp. Dat dacht ik al. Dat wist je eigenlijk al. Hey, Gers, wacht, gisteren vroegen we ons af, heet jij echt Gers? Ik heet, mijn echte naam is Gerwin. Gerwin, voilà. Ja, want dat is ook in het nummer. Ja, ik zeg, voor jou ben ik Gerwin en Gers is het merk. Ja. Hey, maar voor wie is dat nummer eigenlijk geschreven? Voor alle... mensen die het leuk vinden. Maar heb jij een vriendin? Ja, op dit moment wel, ja. Al lang? Nog niet zo heel lang. Please. Maar normaal vraag jij dat altijd. Maar wat is niet heel lang? Een paar maanden. Ah ja. Oké. Amai. Interesse. Oké, Gers, wil jij zingen voor ons? Ja, tuurlijk. Ja? Oké, goed. Ik ga nog even reclame, gaan we naar de microfoon, dan kan je zingen. Goed. Ik neem je mee zo meteen. Tot zo.